Champion City. Honey, remember our visit to Ramada Paramaribo Princess? How can I forget? Everything was perfect. Date night! That chef was awesome. I always said you were my good luck charm. Yeah, I made you win big. You owe me a night out with champagne. Until the sun came up, they really took care of everything. Enjoy your stay. Leave the rest to us. Ramada Paramaribo Princess. Goedenavond en welkom bij Even Geen Politiek. Hartstikke leuk dat u er weer bij bent. En we gaan er zoals gewoonlijk en zoals u het van ons gewend bent, er een hele leuke aflevering van maken. Ik heb links van mij, ik twijfelde even, ik dacht die andere links. Maar links van mij heb ik Gietje en voor de kijkers thuis rechts. Giovanna Imanirejo. Wie is Giovanna? Giovanna is Surinaams geborene die samen opgeteld tussen Suriname en Amerika. Eigenlijk 23 jaar in Amerika heeft gewoond, vanaf de 17e jaar oud. En de laatste 3 jaartjes, bijna 4 jaartjes is het nu, of gaan we er naartoe, dat ik in Suriname eigenlijk vertoef. Zo, nieuwe ervaring. Ik kan me voorstellen. En, Giovanna is een moeder van 4 jongens die momenteel in Amerika wonen. Ik ben hier op zoek naar even wie ik ben. En dat moet kunnen. Ik ben zo lang uit mijn land geweest. Dus om te vragen wie Giovanna nu is, gaan we misschien samen uitvinden. We gaan erachter komen. En dan heb ik hier rechts van mij. Ik ben Judith Benjamin. Ik ben een ambitieuze, sociaal bewogen en een liefdevolle Surinaamse vrouw. In het dagelijks leven ben ik leerkracht en in de middaguren ben ik zowel bezig met meisjes. Ik ben voorzitter van een damesvoetbalgroep Ascona. En ik geef ook Zumba-lessen in de middaguren op verschillende sportscholen. Maar zijn jullie vrolijke mensen of chagrijnige mensen? Ik ben super gezellig. Ik zie het aan je gezicht, kijk die smile. Giovanna. Wel, ik weet dat ik gezellig ben en kan zijn, kan ook leuk doen. Chagrijnig, ik denk dat dat komt met leeftijd soms en kinderen opvoeden. Maar merendeel probeer ik mijn vreugde in mezelf te vinden elke dag. Dat is belangrijk, want als ik het niet in mezelf kan vinden, dan ga je het ook niet vinden in een ander. Of Als jij het niet kan vinden, wie moet het voor je vinden? Wat moet men weten over jou bijvoorbeeld, Judith? Ja, ik ben iemand die positief is ingesteld. En ook al heb je dus zeg maar negatieve momenten in het leven, heb ik zoiets dat je toch dat als leermoment ziet en ja, het positieve uit het negatieve probeert te halen. Wat ik over het algemeen hoor, is een hele lieve vrouw. Van mijn ex-leerlingen heb ik dat meestal als ik ze weer tegenkom, de liefste je vrouw in Suriname. Nou, dat streelt je wel een beetje. Ja. En ja, over het algemeen is men wel positief en men praat altijd wel met een smile van, oh ja, het is wel iemand die je graag hebt in je omgeving. Je gaf net aan dat je leerkracht bent. Welke leeftijds? Ik geef aan MULO-schoolleerlingen les, dus het is tussen de 12 en de 16, 17 jaar. Moeilijke leeftijd, puber? Precies, ze zijn aan het puber een beetje opstandig, maar een hele prettige groep om mee te werken als je weet hoe je met ze omgaat. Ja. Precies. Het is een hele prettige groep. Precies. Even, wat moet men weten, Giovanna, over jou? Over mij, zeker wat, ik weet niet als vele mensen dit weten van mij, maar ik ben een vrouw van God. En ik maak het een missie nu in mijn leven om alles wat ik meemaak positief en door te geven aan vooral vrouwen, jongeren, meisjes en ook mannen. Het is heel belangrijk dat mensen weten dat ik hier ben om vrouwen te motiveren.
En ik zal je nooit wat met je delen of je adviseren om te doen dat ik zelf niet heb ervaren. En wat ik nu meemaak is dat ik mijn leven niet kan leiden zonder God. Ja. Hij begeleidt me elke dag, van een vreugdige dag hebben tot een liefdevolle dag. Lief zijn komt niet meer makkelijk op een bepaalde leeftijd wanneer je zoveel in je leven mee hebt gemaakt. Zelf daarvoor moet ik bidden. Wat men van mij vroeger misschien wist, is zeker gezellig. Wat men vandaag van mij moet weten, is dat ik op een hele positieve pad ben in mijn leven. En iedereen die ik in mijn leven tegemoet kom, dat ik zou heel graag alles met ze willen delen. Hebben jullie wel eens een scène geslagen een keer tijdens een date? Tijdens een date? Of dat je een date had met iemand waarvan je dacht van... Nou, hoe haal ik het in mijn hoofd om met jou iets te gaan drinken? Nee, dat is... Nee, voor zover ik mij kan herinneren niet. Nee. Giovanna? Ik word uitgebracht on a date, first date. En ik besluit om op een leren stoel te zitten en de heer zit op een andere stoel, rieten stoel. En het is Florida. Ja, warm. En het is warm. Ja. En ik besloot om leuk eruit te zien met een mini rokje aan. Zo, mijn beeld begon te zweten. Dus toen... En you know what? Om het in het Engels te kunnen zeggen, I broke the ice by saying, can we switch seats? And he said, why? I said, because my butt sweat. Oh, je hebt het gewoon gezegd. Ja, maar dat is het beste, hè? En you know, we hebben zo gelachen. Ja. En we zijn tot vandaag echt goede vrienden. En you know, als ik het eens kan vertellen aan de ander, nou, why Ja, not? leuk. Maar heeft hij trouwens betaald voor die date? Wat Ja, vinden wel. jullie? Moet een man betalen voor een date of betaal je voor je eigen drankje? Nou, wat je normaal als vrouw gewend bent, is dat een echte gentleman die vrouw echt een treat geeft en het echt op zich neemt. Maar je hebt tegenwoordig mensen die genderbewust zijn, die zeggen van nou, wat die man kan die vrouw ook. Ik zie het soms wel, ik zag het vroeger wel, een beetje anders. Ik vind van, of ik vond van, want ik deed niet meer, ik heb mijn man nu. Ja. Maar als ik vind dat ik jou vraag on a date, Jij vraagt ik vraag de heer. Serieus? Met elkaar, jawel. Oké. Maar you know, ik ben een durvende vrouw. Altijd geweest. Oké. En I ask you, ik vraag je Oké. altijd. Vind ik van, ik neem jou onverwachts Mee. uit. Ja. Je hebt het niet gebudgeteerd. Ik wil graag jouw gezelschap. I don't mind paying for the date. Ik vind het niet erg om te betalen voor een date. But if you insist on paying for it, om voor te betalen, nou, wie ben Laat ik ook om te zien zeggen wat hij nee. ja. Maar natuurlijk, het is wel leuk voor een man om soms ook uitgebracht te worden door een dame die hij ook leuk vindt. En dat hij ook ziet dat je ook graag geeft. Want Maar dat is naar mate. Maar de eerste date... Eerste date niet. Precies, Eerste date niet. precies. Want je neemt aan, eerste date. Het is geen eerste date dat ik Dat vroeg. jij, oké. Maar we kennen elkaar en Ja, ik zeg, ja, oké, dat is vandaag anders. neem ik jou. Ja, dat is en een dan andere wil je toon, wel ja. wat voor geven. You know, Ja. niet geven, maar Ja. betalen. Nee, inderdaad. Inderdaad is het geven en nemen. Ja. Maar de eerste date, kom Nee. op zeg. Weet je, ik bedoel... Ik weet, kijk, want we staan nu met 3 vrouwen. En er zitten waarschijnlijk mannen op de bank die denken van... Hé, is dat weer toch? Nee. Meneer, wees galant. Pai vadringi. Ja, op straat heb ik dat ook gevraagd. Ik natuurlijk. Ik vind het gewoon de taak van de man om leiding te nemen, weet je toch? En bepaalde dingen te doen. Ja, dat natuurlijk, maar isa vaders aan de kant, als maar lo faide, als maar tak fiange ook. Jij zei net dat je iemand mee had gevraagd. Want dat zou mijn volgende vraag zijn. Wat vinden jullie? Moet een man een vrouw versieren? Of mag het ook andersom? Ik heb van huis uit meegehad hoor. Dat mijn oma houdt ervan om dat te zeggen. Ja. Dat nadagu is suku bonyo en aan een bonyo is suku dagu. Dus, en daaruit begreep ik dat het dus aan een man overgelaten moet worden om een vrouw te versieren. En het komt wel eens voor dat je een man leuk vindt. Maar dan als vrouw ga je dus heel bescheiden van... hij ziet er wel goed uit hoor, maar niet dat je dus als
men zegt beschaafd, weet je, dat je dat gaat doen en zo. Maar ja, tegenwoordig denkt men modern erover. En men heeft er zoiets van, nou ja, als ik hem leuk vind, dan ga ik gewoon naar hem toe en ik zeg hem gewoon, ik vind je leuk. Dus tegenwoordig vindt men ook dat dat moet kunnen. En, Hij moet een beetje moeite doen voor je, toch? Een vrouw moet niet te makkelijk zijn. Je moet een beetje moeite doen voor die vrouw, anders ook niet. Well, ik weet niet waar ik zou... Ik luister naar je. Oké, misschien omdat ik ben hier opgegroeid, Ja. 17 jaar oud. Ja. Oké, so je verhuist naar een grote stad Ja, in Amerika. ja. New York, New Jersey. Het leven is wel anders daar. Precies. Men is agressiever, wanneer ze iets willen hebben. Je Gaan moet ze je dan ervoor. aanpassen, Ja. je mentaliteiten veranderen. Ik heb er echt nooit moeite mee gehad om een man te zeggen dat ik hem leuk vind. Ik heb er juist hekel aan wanneer een man naar mij toe zou komen en ik ben helemaal niet geïnteresseerd. Maar ze mogen die moeite doen, omdat wij anders houden van een man. Dus ik wil wel, voordat ik me houden van aan jou geef. Snap je wat ik bedoel? Dus, maar goed, de meningen zullen verdeeld zijn en iedereen gaat voor zichzelf. Het fenomeen buitenvrouw. Nu we toch hierover praten. Wat vinden jullie daarvan? ik denk dat als ik terug ga helemaal naar de Bijbel, Ja. dan zie je dat al in de Bijbel mannen een soort van bevoorrechte positie hadden, alsof zij het recht hadden om meer vrouwen te hebben. Als ik maar denk aan de koning Salomo die 1000 vrouwen had, toch? 700 vrouwen en 300 bijvrouwen en dat mocht. En daar zie je al dat daar de vrouw al weinig mocht zeggen over wat ze leuk vindt en wat ze niet leuk vindt. En op een of andere manier is het een soort van acceptatie geworden in die samenleving. Maar ja, ik vind hoor, dat dat niet kan. Omdat jij als buitenvrouw een soort van second best bent. En jij bent de persoon die altijd rekening moet houden met, oh ja, hij kan nu niet bij me zijn, dus ik moet ermee kunnen leven en dat soort van dingen. Maar het is een soort van acceptatie. En natuurlijk, ik oordeel niemand. Ik ook Ik niet. oordeel Maar we niemand hebben die het dat erover, doet. ja. Maar ik vind persoonlijk dat je als vrouw meer waard bent dan een buitenvrouw Veel meer zijn. verdient. Precies. Je verdient veel Toch? meer En dan die second. juist, ik zou het niet accepteren. Nee. Ik zou het niet accepteren, Nee. maar ik oordeel niemand Nee. die in zo'n positie is. Iedereen weet voor zichzelf waarom hij of zij Ja, daarvoor kiest. precies. Maar ik heb zoiets als vrouw van, ik wil niet een second best zijn voor niemand. Giovanna, wat vind jij ervan? Ik ga dit keer, ik ga wel akkoord met jullie antwoord hoor. Een buitenvrouw zijn is geen plekje waar ik mezelf in zou willen plaatsen. Ik ben eens in zo'n situatie heel kort geweest en toen had ik heel snel door dat ik meer waard ben. Precies, Precies. Zijn. Ja. En het is niet prettig om te wachten op momenten die gecreëerd moeten worden om speciaal gevoel te, om een speciaal persoon te zijn in een man's leven. Ik bedoel van als die man zo al zijn leven leidt met zijn echtgenote. Wie ben jij wanneer hij uiteindelijk de keuze zou maken om met jou te zijn? Dan gaat Hetzelfde, het steeds door. precies. Ik vind dat de issues die hij heeft met zichzelf en in zijn huwelijk helemaal opgelost moeten worden. En als hij niet gelukkig is, nou dan moet hij het afmaken. Ja. En dan mag hij dan een andere vrouw Ja, zoeken. natuurlijk. Ja. Ieder zijn leven nogmaals. Wie ken je Bob Marley? Absoluut, ik ben ermee opgegroeid. Ik ga je één ding vertellen. Ik heb zijn kleindochter, zijn oudste kleindochter, heb ik mogen ontmoeten. Je kijkt nader en je ziet Bob Marley. Nou, ik hoop dat u geniet van dit gesprek met Dicine Axwijk en Denisha Prendergast. It's really an honor to meet you. Give thanks. It's great to be here in Suriname. Is this your first time in Suriname? It is my first time in Suriname, and I definitely hope it won't be my last time. What did you notice about Suriname? Are there any resemblance to Jamaica? Yeah, there are a lot of resemblances, and there is a lot that I think even Jamaica could learn from Suriname. For instance, how the country uses their indigenous culture and practices, traditions, in even how they build their homes, the different sheds as well. So something as simple as that, whereas we try to go for imported materials and everything that is American, I see a lot more, indigenous identity here. Besides the fact that you are Bob Marley's granddaughter, who is Donisha Prendergast? Thank you for that question. Because many times people forget my name.
people will just say Bob Marley's granddaughter. Who is Donisha Prendergast? Well, I'm a writer, I'm a filmmaker, I'm a lover of people, I'm a healer. I love to create safe spaces for people, and I just a soul on a journey, you know? Yeah. In what way are you the same as your grandfather? In what way am I the same as my grandfather? That's the first time anybody has ever asked me that question. In many ways, I hope. In the simple ways. In the ways that don't require anybody else to understand or to overstand. I think he was a lover of people and very observant, and I tried to be the same. And I think he loved children very much. The joy that new life brings. You know, children are able to see and receive and communicate information in a way that adults have forgotten. Free. And I think my grandfather was a defender of humanity, and I definitely think that we resemble each other in that sense. You know, I find myself to manifest with those same feelings, you know, which is truth and justice for all, and using my voice to say something. So I guess we do have a few things in common. You are presenting a movie, Rasta Soul Journey, about the legacy of your grandfather Bob Marley. Why do you want people to see that? Well, this documentary, Rasta Soul's Journey, does shed some insight into Rastafari, this legacy that my grandparents have been a part of in the world. But it also centers on my story, my personal story as a young woman, traveling the world, being exposed to different spaces, trying to understand something that was very surface for a while. Because growing up a Marley and growing up Rastafari is two different experiences. You know, people automatically give my family respect based on my grandfather's legacy, but then the typical Rasta man, him still fighting for his rights. You know, so this film is about, it's a real story, a real person coming to grips with a real thing. Rastafari and reggae music is not just entertainment and culture. It's identity, it's mission. You know, reggae and Rastafari is all over the world. Now we need some more context so we can evolve again. You know, now we're talking about legalizing ganja. In Jamaica it has just been decriminalized. Great step. But now Rastafari communities all over the world, especially in the Caribbean, have to start to galvanize and strategize and plan, because ganja is, we're not saying we own it by no stretch of the mind, not like Monsanto or these companies internationally who are trying to say that they have copyrighted and they own seeds. No. But what we are saying is that we are stakeholders. If there is business, economy and industry to happen with this plant, we are the ones who protected it. Every time you came and you burnt down the ganja fields, we were the ones who saved the seeds and had to move ourselves and our families, our whole life, to somewhere else. There are many people who have gone to school and gotten university education and are working now in Suriname and in other parts of the world who went to school based off of ganja money. Let's stop denying ourselves and stop denying this God-given plant. How important is history for you? Oh, how important is history for me, or her story for me? It's our story. It is this story. This is how we know where we're coming from. Before a chicken is a chicken, it was in an egg. It was an embryo in an egg. But if nobody ever told the chicken that it was an embryo, how would it know where it's coming from? There's an African proverb that says, until the lion learns to tell his own story, the tale of the hunt will always glorify the hunter. Pinnacle is the first place in Jamaica where ex-slaves came together
in numbers to establish a community, which would then become the first self-sustaining community in Jamaica of Rastafari. For 16 years in the 40s and 50s, fully self-sufficient based on the farming of agriculture and ganja. Now we're talking about a time before independence. It's still colonial time. And you have Rasta people, up to 5,000 people, on a mountain in the capital city, farming and selling to different businesses, making thousands of pounds. And then we also were farming the ganja and selling it to the Indians, because after slavery was abolished, Indian indentured laborers were brought into the Caribbean and they were paid, not the ex-slaves. This is a true history that Babylon, as we say, has been trying to hide for a long time. Because if this is true, then the truth is the first way that the ex-slave, the black man, the African in the West was able to make money was by selling ganja. Then it makes sense why you would want to make ganja illegal. Because you don't want I and I to be able to make money and create our own systems like we did at Pinnacle. You will visit the Samaka Museum in Pickensley here in Suriname. Why is that, and what do you hope or expect to see? Well, I'm really visiting the Pickensley Museum off of an invitation by Roland van Reenen, who is the one who helped to gather this initiative. He's actually from Amsterdam. I met him there while on this journey, and he was always persistent about me coming to visit Suriname. Come and visit Suriname. There is something very special about Suriname. You know, the indigenous communities are recognized and respected. So me coming here is not just to tell a story. It's also to learn, because I believe, like I said, there are many things that we can learn from Suriname and how Suriname has approached and dealt with the indigenous cultures. So my visit to Pickensley, I really want to take back some photos and documentation to show my people and to show the Jamaican government ways in which that we can begin to try to preserve our indigenous without exploiting it for commercial purposes. Where do you see yourself 5 years from now? Married with children, I hope. And that's a real talk. I've been traveling for about 6 years now, consistently. 6 years, consistently. Live out of a suitcase, which is cool for a while. I meet lots of people, have great conversations, but I want to make sure that I have a regular life. So 5 years from now, I hope I'm married with a few children and writing books, making films, you know, and painting walls and sewing curtains and cushions and all this kind of thing. Jullie denken dat je het weet, de spelling en de betekenis van het woord wat ik op ga noemen. Dat is sikanga siksikki. Ja? Oké. En wie het eerst schudt, die is aan de beurt. Prehistorie. Oké. Ik denk dat jij het allemaal alleen gaat moeten doen, waar dame is knap weer. Oké. Judith, prehistorie. Moet ik hem eerst spellen? Je moet eerst spellen, ja. P-R-E-H-I-S-T-O-R-I-E. Je bent leerkracht, dus ik verwacht geen enkele fout bij je. En wat betekent dat? Voorgeschiedenis. Helemaal goed. Het volgende woord. Ik kijk naar jou, mevrouw Giovanna. Oké. Psychiater. Oh, ai. Oké. Proberen. Ja. In ons Nederlands. Oké. Psychiater. P-H. No. P-S. That's it? Y. Yep. G. Nope. No. C-H. That's it?
I-A-T-E-R. Maar goed, en wat is dat? Wat is een psychiater? Loman dat. No. Sorry. Psychiater is Een arts gespecialiseerd in geestesziekten. Oké, het volgende woord. Interpreteer. Interpreteer. Judith. INTERPRE TEER. Ja, want die kinderen kijken hoor. Ja. En wat betekent het woord? Kan ik het in mijn eigen woorden zeggen? Interpreteren is een... zo, ik heb de juiste benaming niet echt voor. De manier hoe je iets... Precies, precies. Als wanneer je iets wilt uitleggen en dan geef je dus jouw manier van uitleg daaraan. That's it. Het laatste woord, mensen. Enquêteren. Gietje potato. Judith. ENQUETEREN. En wat betekent dat? Wat is dat woord? Is wanneer je dus een soort onderzoek wil doen en dan heb je dus meestal vragen erbij. Een bepaalde mening. Yes, that's it. Geen politiek. Ik ga jullie kennis testen van en over Suriname. Wauw. Jullie kennis testen. Oké, hier komt ie. Welke Surinaamse groente wordt ook wel damesvinger genoemd? Damesvinger. Damesvinger genoemd. Welke Surinaamse groente? Snijbonen? Nee. Zijn je vingers? Oh, oké. Nee. Weet je niet? Oker. Oker? Ja. Dat noemen ze damesvinger. Ja. Vraag 2. Dit is multiple choice. Wat is een uitkanti? Is het een vis, een diamant, een kever of een schildpad? Gietje. Een diamant? Schildpad. That's it. Ja. Vraag 3. Wat noemden we vroeger mochokumba? Ik denk dat ik weet. Het is een kapsel. Een kapsel met vruchten en dan, ik weet op een of andere manier bracht men het naar binnen. Het een knobbeltje. Precies. En dat werd mochokumba genoemd. Mochokumba, dat heb je helemaal goed. De laatste vraag. Wanneer vieren we, de laatste vraag in 100% zuur bedoel ik. Wanneer vieren we Diwali? Dat is pas geweest volgens mij, toch? Vorig jaar. Vorig jaar. Was Ja. november? Ja, je zit goed. Hoeveel november? Zo eind november. 11. 11 november. Begin november? 11 november. Oh. Geen politiek. Jullie gaan orders horen en dan wil ik de betekenis van die orders hebben. Ja? Onsekanga den Sani. Oké, hier komt ie. En de orders komen van Giovanna. Wan doti, e bouw wan biggie dang. Alles bij elkaar. Wan Doti. Alle beetjes helpen. Precies. Elk beetje draagt bij. Order nummer 2. Tranga udu, mus abi, tranga actie. Met gelijke munt terugbetalen. Oh ja. Met gelijke munt terugbetalen. Order nummer 3. Me bar eru, mino dena ini. Wat betekent dat? Dit is simpel, dit is een makkelijke. Eru, mino dena ini. Ik hoorde je orde eerst. Ik denk, als ik het goed heb, is het, ik hou me er buiten. Ik was mijn handen in onschuld. Ik was mijn handen in onschuld, helemaal goed. Zo, ik was mijn handen in onschuld. Libi schreef uit dat tori, nobo mooi wakagwe, long fara, nogo mooi sukutrobi. De laatste, Odo. Babauman schreef is sorry sa awani. Want ieder moet voor zijn rechten opkomen. Hiermee gaan we even naar de reclame en we zijn straks weer terug.
geen politiek. Honey, remember our visit to Ramada Paramaribo Princess? How can I forget? Everything was perfect. Date night! That chef was awesome. I always said you were my good luck charm. Yeah, I made you win big. You owe me a night out with champagne. Until the sun came up, they really took care of everything. Enjoy your stay. Leave the rest to us. Ramada Paramaribo Princess. Bardancing Satchmo is de meest trendy en populairste uitgaansgelegenheid in Paramaribo. Genieten op swing, R&B, ballads, Latin, souk, reggae en soul. Ook voor exclusieve feesten en bruiloften in en buiten onze terras. Voor music en much more, get it in Club Satchmo. Voor al jullie feesten weten jullie waar jullie moeten zijn. Laurius Party-rente. We hebben tafels, stoelen, tenten, warmhoutbakjes, noem maar op. Voor alles dat je wil. Laurius Party-rente. Dat is hem. Geen politiek. Waar of niet waar, een vraag. In het Ramada Paramaribo Princess Hotel kun je ook fitnessen. Waar of niet waar? Niet waar? Waar. De moeite waard om daar te gaan kijken even. En te gaan fitnessen. Geen politiek. Zijn jullie er klaar voor, dames? Vraag nummer 1. In welk jaar landde de mens voor het eerst op de maan? We waren allemaal al geboren bij, denk ik. In welk jaar landde de mens voor het eerst op de maan? Misschien rond de jaren 1960. Ja, Maar ik weet niet precies welk 1969. Ja. Oké, een gezegde. Wie met honden omgaat, krijgt vlooien. Wat bedoel ik daarmee? Is het iets als wie met pek omgaat, wordt besmet? Precies. Wie in slecht gezelschap verkeert, neemt slechte gewoontes over. Dit is een doordenkertje. Wat gaat omhoog als de regen naar beneden komt? Simpel hoor. Wat gaat omhoog als de regen naar beneden komt? Damp. Je hebt het goed geprobeerd. Maar helaas niet het juiste antwoord. Nee, dat zou ik ook zeggen dan. Dus daar dacht ik ook gelijk aan. Ja. Vormt het bos. Jullie denken te ver. Jullie gaan te ver. Jullie gaan te ver. Wat heb je nodig als het regent? Een paraplu dan. Nou, dat heb ik omhoog. Stalingen komt. Ja, je gaat te ver. Je gaat te ver. Als Casey het doet, doet Casey het goed. Wie kent hem niet? Casey met zijn parties. Mocht u in de buurt zijn, bel hem even op. Zijn telefoonnummer verschijnt hier onder in beeld. Of check zijn partyagenda op zijn Facebookpage of op onze website van CSOM. Dat is csum.tv. Geen politiek. Wat kunnen we verder verwachten in de toekomst van jou, Judith? In de toekomst, ik wil mijn studie afronden, pedagogiek. En verder wil ik ook een eigen sportschool. Dat is wat ik nog wil. Dat is wauw. Ja, je bent er aan mee bezig of dat is echt een droom nog? Precies. Toekomstmuziek. Ja. Apokople. Helemaal. Giovanna, wat kunnen we van jou in de toekomst verwachten? Sowieso roeping van God ontvangen. Ze roepen het, meestal kennen mensen het als een outreach ministry. Voor vrouwen, iedereen in nood, die onze lieve Heer nodig heeft, motivatie elke dag. Mag me zeker contacten. Misschien kennen mensen me van voorheen van Inner Beauty Consulting. Ik doe life coaching, heb ik heel vaak gedaan over de jaren heen. Ben begonnen in Amerika, daarvoor eigenlijk naar Suriname gekomen. Maar natuurlijk leven komt soms ertussen. Dus ik denk er heel zwaar aan om het te veranderen naar Inner Beauty Ministry, Outreach Ministry. Dat ik echt me
missie in het leven kan gaan vervullen. Geweldig. Nou, ik hoop voor iedereen, ook voor de kijkers thuis, dat alles wat jullie wensen en willen, dat jullie dat klaarspelen en dat het lukt. Ik dank u voor het kijken en natuurlijk tot de volgende keer. Even geen politiek.